Lekker dit. Die is de lievelings. Je hebt ketchup op je gezicht. Echt? Je lijkt Tom wel. Je zit ook helemaal onwel als je een fruitapje eet. Vergelijk je mij met een baby? Hij is wel echt heel schattig hoor. Hoe hij zo naar me lacht. Jullie zijn wel druk met hem, hè? Ja, valt wel mee. We hebben nu een schema wie wanneer op hem past. Begin was wel wennen. Nu gaat prima. Is het voor jou ook zo heftig? Demi die eerst zwanger is. Iedereen is shock. Kind in huis. Allemaal mijn schuld. Nou, nee, daar ben ik nu alleen maar blij om. Ik moet er niet aan denken dat Tom er niet zou zijn. Ik eigenlijk ook niet. Echt, Tom is zo lief. Demi doet hartstikke goed, maar... soms voelt het gewoon wat raar. Ze was gewoon altijd mijn kleine zusje. En nu, ze is veel volwassener geworden. Alsof ik de jongste ben. En ik ben trots op haar. Maar ik mis haar. Hoe ze vroeger was. Ik denk, was zelfs stom dit. Nee. Ik begrijp precies wat je bedoelt. Ja? Echt. Ik ben ook de aas in huis, maar ze voelt het nooit. Ja, Ilias is verantwoordelijker. Doet alles beter. Nu niet meer. Wat doe je?